Ja, ik ben heel wat wies met de oplossing die we nou vonden hebben. Want ik denk dat de meeste mensen hadden wel meekregen dat we mij ook minder qua capaciteit in de probleem kwamen. Voor het leerlingenvervoer, met een aantal busjes. Nou ja, en hoe dat komt, dat zit hem in contracten die we jarenlang onbesteed hebben. Dat is wettelijk verplicht. En er zit de capaciteit die te operaten is mij die taxibedrijven. Nou, en daar zitten wel 4 boven. En nou moest er weer een groei komen, toch dat er volle meer leerlingen winnen. En die groei, daar heb ik geen capaciteit meer voor. Nee, en die capaciteit had je voen. Nou, die hebben we uiteindelijk wel voen. In het begin wie dat net zo, omdat de vervoerders mij UZEC kon aanspraken en contracten hadden. Toen het besluit nam is om dit plan op te zetten met die opstapplakken en dat heel snel te doen. Toen moest er heel veel argwatie bij ouders en bij gemeenterieden en de provinciale staten. Toen ben we in gesprek en ik met die vervoerders. En we merkten ook wel dat die vervoerders daar heel erg tegen eerlijk van die argwatie dit er weer, die onrust. En wij vonden bij die vervoerders best wel heel wat meedenkende gesprekspartners. Ja. En nou, die gesprekspartners die wie een ekkerij om mij te helpen. Hè? Want je zei ze krijgen al meer van nee, de kriesvakantie, dan zullen we een verder. Want de ouders die weer heel blij, hè? Want die krijgen al je appjes aan jou, hè? Ja, we merken heel goed dat die ouders diep in de zwaar gaan zitten. De winnen die lijnen er echt wekker van, letterlijk, Nax. En dat wil je natuurlijk net. Als bestuurder van jou bent er net en als wethouder van een gemeente natuurlijk ook net. Dus dan ben we aan de slag gegaan. Ook omdat we dat wel herkenden. Ik had dat jongens Jelwe Tolven, ik mijn ouders aan de telefoon hang die het zo'n zwargen hingen. Maar uiteindelijk toen we de oplossing hingen en een handtekening stiet eronder. Toen had ik als eerste een van de ouders, de woordvoerder van die ouders belt. Werd ik ieder gesprek met gewoon hier. En wie wel zo verschrikkelijk bleed, maar dat er een oplossing lag. En na dit kreeg ik nog appjes van ouders, heel leven en hartverwarmend. En ik ben heel blij dat die ouders en een band op deze manier met gerust hart de crisis in kennen. Ja, want hoe nou verder aansen? Nou, hoe nog verder? Ja, want de kou is nog niet uit de lucht. Want we hebben voor de komende maanden in elk geval nou een oplossing in capaciteit voor met busjes. En dat is mooi. Maar we zeggen van de start van Jo dat nou echt continu een stijgende lijn in het aantal banden die naar het speciaal onderwijs daar beginnen. En als die stijgende lijn terugzet, dan hebben we wellicht na de simmersvakantie voor de weer een probleem. Nou hebben we wel even tijd om ons daarop voor te bereiden. En dat is wat we na de vakantie dwangen. En we nadenken en ouders gaan onjoen dat ze heel graag bij helpen willen, meedenken willen. En daar geven we echt de communiteit op inzetten om voorbereid te wezen op een eventuele terugzettende groei. Juist, maar jammer jezelf nog eerst op een schouderklopje aan Wierstra. Nou, dat doe ik zelf net zo graag. Bescheidenheid past echt, maar het is wel heel mooi dat je hartverwarmende reacties vanuit de ouders en vanuit de heren bij krijgt.